Om 9 uur juist sluiten de stembureaus in de 3 gemeentes. Dan sluiten we hiermee dus de stem. En dan is het wachten op de uitslagen. De Partij van de Arbeid gaat van 11 naar 12 zetels. De lege opkomst is een domper, maar de ontlading bij de winners is lieke goed grut. De PvdA docht het goed in layout. Wij hebben een hele strakke, goede campagne gevoerd met een eigen lood, met een goed thema, ambitie, hebben toont. D66 gaat van 2 naar 5 zetels. Het is fantastisch, ik had het net verwacht. En er zijn mensen die hebben gewoon verslieten onze hut en zo rond. En het is echt, ik ben heel blij mee. CDA had 5 zetels en houdt 5 zetels. We zijn hartstikke tevreden, want het is een fantastisch resultaat. Het is echt een jaar of 12 geleden dat het CDA de tweede partij hier in Leeuwarden was. Paul GroenLinks gaat van 5 naar 4 zetels. Als je kijkt naar de landelijke verkiezingen, daar heeft GroenLinks natuurlijk vorige keer een enorme tik gekregen. Daar zijn wij meer dan gehalveerd. Dus u kunt zich voorstellen dat wij voor deze verkiezingen wel een beetje bezorgd waren. In de gemeente Heerenveen docht de Partij van de Arbeid het echt goed en de FNP wint een zit, maar is net tevreden. Ik heb toch gewoon verwacht, er valt een godvrije landelijke partij en dat is oer. Maar ik ben bang dat de legere opkomst, dat de mensen die twijfelen, die binnen net komen. En als ze twijfelen en ze komen wel, dan stemmen ze op een lokale partij en die mensen hadden net west. In de Frieske marren is de FNP de grootste. Ze willen een brede coalitie vormen. Wat ik wel vind is dat, dat we in deze naaierieën machinaal oparbeiden moeten, deze komende 4 jaar, want het wordt best wel dreig. En met Reer de Potleert zorgen de lemsters ervoor dat de communistische NCPN ook in de rie komt. Wij willen verantwoordelijk wezen in deze gemeente en dat is lukt. En als we nog misschien 2 krijgen hier, dat hier boven verwachting wees, dan gaan we nog blijer wezen dan we nou binnen.